Iets verderop vinden we Jacques Vermeulen, eigenaar van een groente- en fruitzaak in Panningen. Ik ben Jacques Vermeulen van de Groentehof in Panningen. Samen met Ank en mijn dochter runnen we het bedrijf. Ik ben 57 jaar. Ik heb eigenlijk helemaal niks met zingen, want ik had ook niet gedacht dat ik hier ja voor zou zeggen. Want ik ben al bang voor een camera, ik ben bang voor een microfoon en ik heb totaal geen toon. Ik hoop dat ze allemaal niet kunnen zingen. Dan valt het niet zo hard op. Hoe stel ik me voor dat ik straks in Dock 6 sta? Zeer en zeer zenuwachtig. Als die mensen me allemaal aankijken en ik hoop dat het goed gaat. En dat ik de tekst kan onthouden. Met Lutger Scheres, bekend van de Breukers, moet dat wel lukken. Ja, Jacques, daar sta je dan. En toen kwam je net binnen en toen zag je allemaal eigenlijk gezichten. Herkende je Lutgert ook meteen? Ja, Lutgert ken ik wel van de Breukers. Dus daar ken ik hem van. Ik kan heel goed zingen, die man. Dus wat dacht je toen je hem zag? Ik hoop dat hij aan mij gekoppeld is? Ja, dat hoop ik van wel. Want die andere kan ik dan niet direct qua zingen. Of qua zang. En ja, ik laat hem maar op me afkomen. Maar dan kan het ook nog wel gezellig worden, toch? Want die maken er meestal wel een feestje van. Die maken er een heel groot feest van. Dus, Jacques ook. Ja. We hebben al een keer samen op de bühne gestaan met de LVK in 2023. daar stond Dus hij is... achter. Ja, maar heeft wel wat podiumervaring. Dus ik ben er eigenlijk helemaal niet bang voor. Ja, en daarom doe ik ook met dit programma mee, omdat ik niet kan zingen. Ja. Nou, ik ken Jacques al heel wat jaren, hè? Ook via de carnavalsvereniging. Dus het was ook mijn, hoe moet je zeggen, mijn eerste kandidaat waar ik van dacht van nou, ik zou met Jacques wel eens die uitdaging aan willen gaan. En nou, ik ben blij dat hij ja heeft gezegd. Dat is ook wel een beetje een eer als hij dan net aan mij denkt. De slechtste zanger van Pela Maas. nou, daar valt nog wat van te maken, toch? Daar is misschien wat van te maken. Ja. Dus. En als we nou bij je in de winkel komen, vinden we je dan zingend dadelijk? Nee, dat doe ik nog allemaal in het geheim. Allemaal in het geheim? Want ik ben net bekend geworden allemaal. Ik weet niet wat ik moet zingen, dus ik kan nog niks oefenen. Maar loop je dan niet al te neurien? Een beetje stem opwarmen? Do, re, mi, fa, sol. Ja, dat doe ik. Ja. Dat is al heel goed hoe hij dat doet. Dus ik heb er wel vertrouwen in. Maar Lutgert, zullen we iets bekend gaan maken? Ik denk dat hij wel wil weten wat hij gaat zingen. Nou ja, het wordt niet Engelstalig, Jacques. Gelukkig. Het wordt een nummer van Schuitenmaker. Van 2 jaar terug, of vorig jaar. De Engelbewaarder. Oh, dat is wel mooi. Nederlands, ja, dat moet toch wel lukken. Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Duizenden strepen, Duizenden bomen, ben een gedachte. ben aan het dromen Je zit in mijn auto, en voel me bevrijd. Ja, daarin zit mijn leven. Ik heb alle tijd. nice. Probeer echt hem door mij te gaan oefenen. Ja. Dus die of de dus zo'n kat wegjaagt. En vooral, ik weet nu, zo'n langere klank. Ja. Probeer eens of je bij die klank, die boek, dus Dat doe je dan? ja, dan wilde dat die spanning een beetje komt. Ja. Probeer eens of je dat voor elkaar kunt krijgen. Bij bijvoorbeeld zie je voor je. Bijvoorbeeld duizenden strepen. Duizenden strepen. Ja, en dan hadden we die strepen. Pakte je die boek erbij. Duizenden strepen. Ja, duizenden bomen. Ben in gedachten. En aan het dromen. Ja, precies. De engelbewaarder is natuurlijk ook meteen dat moet een feestje worden. Dus wat dat betreft hebben ze, of dat een voordeel is of een nadeel, daar waren ze zelf nog niet uit. Ik denk dat dat wel een voordeel is, want het publiek gaat natuurlijk gegarandeerd straks mee in die leuke, gezellige sfeer. Dus we gaan het zien, maar ze hebben er heel veel zin in. En de groenteboer die wordt in één keer een zanger. En daar is zeker nog werk aan de winkel, maar een paar technische dingetjes meegegeven en daar gaan ze mee aan de slag. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens doorgered. Super!